Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor het grenspark Groot Zaaftingen. En eigenlijk ook passie voor het gastheerschap. En wie is hier als eerste aangeschoven? Arnold Verbiest. Ja. Arnold, waar ben je geboren en waar ik kom ben je vandaan? een echte koeachternair uit 1954. Een boerenzoon, dus dat is jou bekend natuurlijk. Ja. En daar liggen ook de routes al voor richting de zonnetrein te rijden. Want ik reed natuurlijk veel op de tractor. Ik heb loonwerk nog gedaan bij Baart, dus door alle polders gereden. Ja. Dus ik wist mijn weg goed te vinden. En later kwam die zonnetrein op mijn pad. Ja. En die heeft ook geen stuurbekrachtiging, dus ik was gewend om daaraan te trekken. Ja. En natuurlijk ook mee tractor en wagens rijden. Dus voor mij was het ideaal ook later om de trein te besturen. Ja, maar even je werkzaam leven, even kort. Ja, ik ben natuurlijk naar Koewacht op schooltje gegaan en dan later naar de MULO A en B in Hulst. Toen moesten we op zaterdagmiddag nog naar school bij de broeders. En daarna, je bent een boerenzoon, techniek, werd het HTS Werktuigbouw Breda, dus Brabant, op kamers. En dan ben ik toch in een 7-tal bedrijven terechtgekomen, voornamelijk management, onderhoud en productie. En uiteindelijk nog 21 jaar op Scalda lesgegeven bij onder andere de afdeling procestechniek. Aha. Nou. Dus daar komen al die operators langs. En voor ook, de douw en noem maar op. Nou, dankjewel. Ja, de mensen die al werkten om een diploma te halen. En op een gegeven moment mocht je mee pensioen en toen gids. Ja, voor die tijd was ik al gebombardeerd van, als je meer gezelschap bent of zo, dan leg je al veel uit. De gidsencursus zou iets voor jou zijn en die passeerde net van het gidsenteam Zeeuws-Vlaanderen. Aha, ja. Dat was een van de leukste, beste cursussen die ik gevolgd heb, want we gingen overal in dorpjes kijken naar de bezienswaardigheden, goede uitleg. En we besloten altijd af met een drankje. Dus dat was geweldig. En sindsdien ben ik voornamelijk gids in het land van Hulst, waar ik nu ook woon. Ja. En dat is ideaal. En op een gegeven moment kwam de zonnetrein voorbij en je hebt de cursus gevolgd. Uiteindelijk kwam jij voorbij, Jan, want jij was ook gids daar en je zei, Arnold, is dat niks voor jou om te chauffeuren op de zonnetrein? Ja, ik weet het, dat was een dag van, en je hebt ja gezegd. En zo ben ik erin gerold en ik kan mijn ei daar goed in kwijt, want chauffeuren door de polders en ook nog gidsen, prachtig. Ja. En je gaat door de polders, je ziet ontzettend veel, het is een gevarieerd programma. Ja. En en de trein is mooi opgepimpt. Kijk, hier hebben we de eerste foto. Licht maar even toe, even. Ja, hier gaan we richting de Vogelkijkhut in de Zaaftingen bij de Nemma. En dat is een hele mooie plek, want daar kun je met de trein dus naar boven. En dan kijk je dus echt over het land van de Zaaftingen. In totaal wordt het wel een 4000 hectare. En dat is heel mooi om te zien. De schepen in de verte. Ja. En je ziet het gevogelte. En vandaar kun je mooi uitleggen hoe het allemaal in elkaar zit. Ja, even man met de tijd, laten we de foto's even de revue passeren. Ja. Dit is dus een mooie foto ook zoals de trein gesield is. Hè. Dus hier zitten we in de Prospeerpolder. Een klein gehuchtje met een joekel van een grote kerk. Allemaal te danken aan de hertog van Arenberg destijds. Die polders heeft ingedijkt. En hier rijden we ook heel vaak. Want daar heb je ook de oude Prospeerhoeve. En je gaat dan richting de Netwieg, waar het ook volop actief is nu met het terug onder water zetten. We zouden heel de avond kunnen vullen. Ja, maar dat gaan we daarover niet doen. Kijk eens, we kijken naar de toekomst, het toeristische gebeuren, maar dat gaat er toch gebeuren daar. Nou, dan rij je boven op de Belgische Scheldedijk is dat. En dan zie je prachtig die vogels in een vlucht daarachter. Dus dat zijn mooie natuurfoto's. Dus iedere keer als je met het treintje daar rijdt ook. Ik wijs altijd op de mensen van kijk eens daar een vos of daar een eend of een valk of een kiekendief. Ja, ja. En dat zie je allemaal in die buurt. Ja. Dus dat is de nieuwe Belgische Scheldedijk. Ja, volgende. Ja. Hier gaan we op de Oude Scheldedijk, dat is richting de kerncentrale van Doel. En dat is gigantisch, prachtig mooi uitzicht, hoe hoog die torens zijn. En dan rijden we ook ten oosten van die torens rijden we ook vaak naar het bevrijdingsmonument. Daar kun je nog net draaien, dan heb je een prachtig zicht over de haven, stappen we meestal uit.
En daar worden foto's genomen en mensen genieten daar ontzettend, want normaal kom je daar echt niet. Nee. Niet snel. Volgende. Ja, deze foto, dan rijden we weer terug en dan zie je dus de Schelde en de rechteroever. Dus de terminal met los- en laadkranen voor de containers in de buurt van de BASF. Deze foto is bij de Arenberghoeve, bij de breakfast. In België, hè? Dat is in België. Ja. Hier zijn we de grens over. Dus daar staat hij mooi netjes blinkend geparkeerd. Dus te wachten op de passagiers. Ja. Ja. Ik weet niet of dat er nog meer zijn, we kijken even. Ja, we gaan nog de grenspaal zien ook. Ah, Ja. kijk. Ja, Ja, grensoverschrijdend. kijk, grensoverschrijdend. Daar gaan we het Dus, straks over hebben met de hier volgende hebben we gast. de voorkant van de trein met de ijsjesdame erop en het logo van de Saaftingen. En de prachtige grenspaal aan de voorkant. Dus we gaan regelmatig de grens over. Ja. Want je hebt daar prachtige gebieden, ook naar de Zalenhempolders en zo, Meerdonk. En dat is de achterkant van de trein. En ja, we nodigen iedereen uit, kom eens kijken zoals die meneer ook doet over onze mooie Weidse streek die heel veel te bieden heeft. Je hoeft er niet veel moeite voor te doen met de zonnetrein, want je kunt meerijden. Topsnelheid 25 km per uur. Er kunnen er 22 in. Het zijn 2 coupés. En het is voor gevarieerd gezelschap. Ja, maar nou ben je niet alleen chauffeur, maar je coördineert ook met anderen de boekingen. Hè? Kun je daar nog iets van vertellen? Ja, de boekingen gaat tegenwoordig heel gemakkelijk, want op de website zonnetrein-grootzaaftingen.eu kun je eigenlijk alles vinden wat er te doen is. Verschillende arrangementen als je zelf niet kunt kiezen of samenstellen. Je kunt de beschikbaarheidskalender bekijken om te zien of die al geboekt is. Dan is het vakje rood en dan is die bezet. En dan kun je een boekingsformulier invullen. En dat kun je je route en alles wat je wilt erop zetten. Nou, en dan komt u bij mij terecht. En ik kijk of het haalbaar is qua chauffeurs en qua wegen. En dan zeggen we ja, we gaan ervoor. En dan staat hij vast. Ja, nou dat was het denk ik hè, wat jou betreft hè? Ja, wat dat betreft. Ja, want je wordt nu ingewisseld door iemand anders. Maar dan starten we eventjes een filmpje op. Ja. Zullen we er even naar gaan kijken? Prima, gaan we doen. In ieder geval bedankt dat je gekomen bent. Ja. En heel veel succes met Zonnetrein, want het ligt ook dicht aan mijn hart. Ja, we gaan ervoor, Jan. Oké, zullen we even kijken? Ja, is goed. Dag Arnold, Arnold Verbiest. Ja. Heb jij tijd en zin om vandaag op pad te gaan? Want we hebben uiteindelijk afgesproken, hè? We gaan zeker op pad, want het is een belangrijke dag vandaag. Want het is de presentatie en de opening van de zonnetrein Grootzaaftingen. Ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Oké, in mijn eentje op pad dan. Zo doen we dat. Goed. Nou, wij hebben genoten van dat mooie filmpje. Heel benieuwd voor de kijkers wie er nu aangeschoven is, maar je naam en even het filmpje toelichten. Ik ben Martine van Wezenmaal en dit filmpje is gemaakt in Emmadorp. En daar woon ik met mijn man en mijn 2 zonen op de Mariahoeve. Oké. En we hebben een akkerbouwbedrijf, loonbedrijf en zilte-teelte. En wij doen een stukje toerisme en wij zitten in het grenspark Grootzaaftingen. Ja, geweldig hè. Ook gastheer, hè? Ook de cursus gevolgd van Ja, dat klopt. Instituut voor Natuureducatie. Ja. Helemaal goed. Ja. En het leuke daarvan is, al die gastheren hebben dat gevolgd. Dus die hebben allemaal dezelfde verhalen. Niet alleen aan de Nederlandse kant, maar ook aan de Belgische kant. Ja. En dat komt straks. Ik Ja. verklap het al een beetje. Ja. Goed, maar waar ben je geboren in gemeente Hulst? Nee, ik ben in Sint-Niklaas in België geboren, Oh. maar ik ben opgegroeid in Hulst. Ah, ja. Ik ben echt een Hulsterse. Mijn vader was een Hulstenaar en boeren van afkomst. En ik ben ook bij een boer getrouwd, Ja. met Erik. En wij wonen al meer dan 40 jaar in Emmapolder. Ja, en 2 zonen hè? En 2 zonen.
En die werken ook mee in het bedrijf? Ja, die zitten ook in het bedrijf. In de landbouwgedeelte en in het toerismegedeelte. Ja, oké. En hoe ben je zo nou in dat toerisme verzeild geraakt? Mijn oudste zoon is afgestudeerd jaren geleden met zilteteelten. En daar hadden we heel veel nieuwsgierige mensen naar die aan kwamen kijken. En dat hebben we nog. En er is eigenlijk een beetje onze toeristische tak in uitgegroeid. Ik vind het ook gezellig als mensen op het erf komen. En we zijn ooit begonnen met de barettochten. En daar was er dan eigenlijk ook bij. Dan maar vanuit het landbouworganisatie. ZLTO, hè? Ja, ZLTO. Dat is een landbouworganisatie. En die promoten het ook dan wij de toeristen het landbouwleven lieten zien. Wat dat er leefde eigenlijk in de polders. En blijkbaar vonden de mensen het wel gezellig bij mij. Ik kokerel graag en we hadden dan zilverproducten. En ik vind het ook belangrijk dat de mensen in de stad weten waar de producten vandaan komen. Ja. En hoe ben je nou zo in die zonnetrein gerold? Jullie hebben een stichting opgericht? Ja, en dat was eigenlijk naar aanleiding van de vele bijeenkomsten die wij gehad hebben van het project Grenspark Groot-Saaftingen. De Hedwiegepolder wordt terug aan de natuur gegeven. En we hebben daar als bewoners in het gebied, hebben wij dus altijd uitnodigingen gehad, bijeenkomsten voor de stakeholders. En zo leerden wij elkaar eigenlijk beter kennen en we werden eigenlijk enthousiast gemaakt om ons te verbinden. En toen kwam op een gegeven moment de zonnetrein op ons pad en toen dacht ik, nou god, misschien is dat wel leuk om ons op die manier te verbinden. Met die participanten en de grensoverschrijdend. Dus we hebben er een deel Belgische en een deel Nederlandse bij zitten. En zo kunnen we de toeristen het laten ervaren waar wij in wonen. Ah, mooi. Zeg, en die Nederlandse participanten, kun je die eventjes noemen in de zonneterrein? Dat is het Verborgen Geluk. Dat zit tegenover jullie, Dat zit tegenover ons. Dat is een bed and breakfast. Dat is een bed and breakfast en die hebben ook een bierbrouwerij, een microbrouwerij erbij. Heel leuk, geven ook rondleidingen. Dan heb je natuurlijk de Mariahoeve. Dan heb je het Voedselbos, Voedselbron. Die hebben een winkel en daar kun je ook kamperen. Dat zit in Grauw, hè? Nee, dat zit eigenlijk tussen Grauw en Emmadorp. Ja. Dan heb je de firma Baken. Dat is een mechanisatiebedrijf, die heeft ook een deel erin. De firma Pluim, drankenhandel. Die was ook heel sociaal betrokken, omdat het altijd in Hulst gereden had. En die vond het heel belangrijk dat hij er ook in was. Dan heb je het café Het Verdronken Land, eigenlijk het middelpunt, het hart in het Nederlandse gedeelte. En dan heb je in Hulst aan de bierkaai Captain's Coffee. Dat is eigenlijk de enigste café of koffiegelegenheid dat in Hulst meedeed. Wij vonden het ook belangrijk dat de bierkaai in Hulst een beetje uitgelegd weer. De markt komen ze even goed wel, maar de bierkaai was de hele belangrijke. Heel verstandig. Dus dat is het Nederlandse gedeelte. En dan hebben we 4 Belgische participanten. En die worden straks genoemd. En die worden straks door mijn collega genoemd. Ja. Goed, welke arrangementen hebben jullie allemaal? Je hoeft ze niet allemaal te noemen. Nou, eigenlijk kan er van alles. Ja. Er kunnen 22 mensen in. En je kunt je voorstellen dat je meer familie, een neef- en nichtendag. Maar ik heb toevallig vandaag een tochtje geboekt voor een trouwerij. Ja. Mensen die meer gevolg naar het gemeentehuis rijden. Ja. Hoe leuk kun je het hebben. Maar we kunnen ook kinderfeestjes. Vrijgezellenfeest. Vrijgezellenfeest. Jongeren. Ouderen. Ja. Het is niet alleen, sommige mensen denken wel dat voor oudere mensen is, maar het is net zo leuk voor jongere mensen. Tuurlijk. En we hebben ook kleine arrangementjes gemaakt intern met onze participanten. Ja. Bijvoorbeeld van zilt naar zoet. Zilte bij ons, maar zoet bij de firma De Boei, met de ijsje. Maar het zou zomaar kunnen dat dat ook een niet-participant is. Bijvoorbeeld naar een aspergebedrijf kunnen. Ja. Dus maar net wat de gast wilt. Ja, ja. Ze kunnen de trein boeken voor een halve dag of voor een hele dag. Ja, maar ik ben het dan vergeten aan Arnold te vragen. Maar op maandagochtend gaan ze ook naar boodschappen doen? Ja, we hebben sociale ritjes. Dat doen we zowel in Nederland als in België. In Hulst hebben we het rondje voor de mensen die aan het boodschappenrondje doen. En er wordt elke week wel een ander ritje
gereden. Toevallig hebben ze vandaag rond het Grote Eiland gereden. Oh ja, in juni. En dan kunnen ze kijken naar de reeën die aan het lopen. Ja. En de vogeltjes die aan daar vliegen. Ja, Het en is het mooie ervan, het is hun gebied. Het is hun gebied. Ja. En die mensen komen er natuurlijk anders nooit. Nee. En het gaat geruisloos, dus op zonne-energie. Dus het is heel mooi, die beleving. Allemaal glas, dan ze dat kunnen bekijken vanuit die trein. En zo hebben we ook een sociale rit in Beveren. Groot Beveren, daar zal mijn collega wel over vertellen. En nou heb ik nog een vraag, want wij zitten hier natuurlijk in de gemeente Sluis. Die zonnetrein, kan die ook in West-Vlaanderen komen? Het kan overal komen. Vertel. Als het nou heel ver is, dan zetten we hem op een dieplaaier en dan rijden we hier een paar dagen rond. Dus veronderstel dat er een week lang langs de kust gereden moet worden van West-Vlaanderen in het seizoen. Ja. Dan kunnen ze jullie bellen, contacten om te zeggen van pak die dieplaaier, de zonnetrein erop. En, je kunt hem altijd boeken. Nou, dan weet ik nog wel een gids. En ook in West-Vlaanderen. Goed zo, ja. Goed, zijn er nog meer dingen die je moet behandelen, Martine? Nou, ik vind vooral dat wij meeliften met het grenspark. Dat wil ik toch nog even aanhalen. Zo zijn we eigenlijk op het idee gekomen van de provincie Zeeland en EGTS. Dat is de afkorting voor het grensoverschrijdende... Ja, Europese groepering van territoriale samenwerking. Ja. Dus, en dat zijn de gemeentes in dat gebied. En die supporten ons ook. Gemeente Hulst en Beveren. En die zijn we best ook wel dankbaar. Het is dus heel mooi beletterd, de zonnetrein. Met de 3-eenheid van landbouw, natuur en haven. Nou. En die 3-eenheid willen we eigenlijk ook laten zien aan de mensen. Ja. Goed, zullen wij dan nu afscheid nemen en dan de volgende gast verwelkomen? Maar dan gaan we toch even samen naar het filmpje kijken van de bijeenkomst in de Prosperpolder vorig jaar tijdens corona. Zullen we dat even doen? De opening. Ja. Opening. Nou, gaan we even kijken. We zitten hier in een prachtig gebied. En we willen dat toch een beetje meer naar de toeristische kant en vooral wij, hè? En ik vind dat wij daar die boost aan kunnen geven. En dan kun je zeggen van god, zo'n klein zonnetrein. Maar dat is het begin, nog niet van het einde. Want wij hebben hele grote dromen. Ik mag jullie bij deze uitnodigen op de officiële manier om Jan de conducteur te volgen straks. Hij gaat jullie begeleiden naar de trein als jullie willen meerijden. Een toertje rond hier te Prosperpolder. Het zal een klein toertje zijn dat je zelf ook eens kunt beleven hoe dat is. Grenspark Groot-Saaftingen. Vandaag onze vlag 4 in top. Voor onze gastheren en gasten heb ik mijn schoon petje op. De zonnetrein Groot-Saaftingen opent gastvrij zijn deur. Het startteken verandert van een rode in een groene kleur. Arnold verricht de openingshandeling. Alsjeblieft. Beleving in de zonnetrein. Hoera! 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 Nou, dat was een mooi filmpje over het persmoment in Prosperpolder. Nou, er is iemand aangeschoven en die komt van de Belgische Vlaamse kant. Met wie heb ik het genoegen? Hallo, ik ben Chris van Rooyen en ik kom uit de Prosperpolder. Zeg, en waar ben je geboren? Ik ben geboren in Prosperpolder. Ah, ja. En je werkzaam leven voordat je met de koeien begon, zo zou ik het maar zeggen? Ja. Even kort maar krachtig. Wel een beetje een gevarieerd wandelpad. In Gent terechtgekomen, kunst gaan studeren, grafische kunst gaan doen. Daar ook 5 jaar werkzaam in geweest, tuinarchitectuur gedaan. Dan uiteindelijk nog 5 jaar op de bank terechtgekomen, om dan daarna op de boerderij te belanden, terug in Prosperpolder, dus terug waar het allemaal begonnen is. Ja, en daar zijn we 30 jaar geleden, hebben we daar een boerderij gekocht in de Prosper. Dus vlakbij het verdronken land van Saaftingen en zijn we gaan boeren. En hoe heet jullie bedrijf? Het Saaftingerhof. Ja. Goed, nou daar komen we straks op natuurlijk. Want jij bent dus een van de participanten. En welke participanten zijn er dan? We hebben de eerste participant hebben we hier.
Ja, de eerste participant, de Belgische participant, is de Arenberghoeve. Is een bed and breakfast en ook een schapenboerderij. Dus zij zitten mee als participant in de zonneterrein. En Alexander die durft ook al een keer chauffeuren en ritjes uittesten. En zij ontvangen gasten. Oké. En daar kan je blijven slapen. Ja, maar En- en er is dus ook een melkbedrijf en dat is met ijs begonnen, hè? Ja, dat is IJshoeve de Boei. Die is gelegen in Meerdonk, dus op de Groenendijk. En zij zijn een melkveebedrijf met jerseykoeien. En zij verwerken allemaal hun eigen melk in ijs. Ze hebben ook een ijssalon. Oké, Ja. en dan hebben we ook nog Fort Bedmar. Ja, begrijp heb je ik? nog de camping Fort Bedmar, die is gelegen in de Klinge. En de Belgische Klinge. En dus zij ontvangen gasten op hun camping om ze lekker te laten logeren. En dan Ja. natuurlijk, last but not least, jullie hof. Ja, het Saaftingerhof. Dus wij zijn een rundveebedrijf waarvan we de koeien laten grazen in het verdronken land van Saaftingen. Dus dat is eigenlijk midden in het hart van het grenspark Groot Saaftingen. En onze koeien die grazen daar van de ziltebegroeiing. En daardoor bekomt het vlees eigenlijk zijn présalé-smaak. En wij verkopen ons vlees rechtstreeks op de boerderij aan de klanten. Oh, heel mooi. Ja, Dus dat is een Saaftingerhof. En hoeveel koeien hebben jullie dan in Saaftingen lopen? een 100-tal, kleine 100-tal. 100-tal. En die kunnen ze dan Ja. vanaf de vogelkijkhut, kunnen ze die zien? Ja, niet echt vanaf de vogelkijkhut. Daar lopen ook wel runderen. Ja, maar die maar zijn die niet van ons, dus die zijn niet van ons. De Onzo die lopen aan de Noord. Ja. Dus bijna eigenlijk in bocht van Bad, helemaal tegen de Schelde. Ja, ja. Dus wij zien van op onze schoot eigenlijk de containerschepen Ja. passeren. Ja, Ja, want ik kwam mensen van de vogelkijkhut tegen. En die hadden 's morgens een rondleiding gehad. Ja, ja, Bij jullie op de Nof. wij ontvangen ook... En dat is een mooie combinatie dan. ja. Met naar de vogelkijkhut gaan. Dan kunnen ze die koeien dan zien. Ja, En dan kunnen ze later naar Doel. Of ze kunnen het plankierspad lopen natuurlijk. inderdaad. Helemaal goed, hè? Dat is een mooie trip. Nou, dit is ook mooi. En daardoor hebben we dus, ja kijk, dus dat is zo'n beeld in het verdronken land. Dus het is daar hele mooie natuur. En daarmee ontvangen we dus ook mensen op de boerderij. Zijn we ook in het project van de zonneterrein gestapt om mensen te ontvangen op de boerderij en ze wegwijs te leren, de boerderij kennen eigenlijk en wat dat er allemaal omgaat Ja. in een rundveehouderij. Zeg, en die runderen, waarom, wat voor doel hebben ze nog meer? Hè? Als dat ze jullie vlees leveren, die lopen daar te grazen. En dan gebeurt het natuurlijk met dat gras. Ja, voilà. Eigenlijk is het een zeer groot deel natuurbeheer. De runderen grazen daarin om het riet in toom te houden, zodanig dat de natuur in het verdronken land goed beheerd wordt. Ja, dus je hebt verschillende gebieden met riet Ja. en ook Ja. met kort gras. Ja. En dan kunnen dan weer andere vogels fourageren en zo. Voilà. En Ja. zo is dat mooi uitgedacht. Ja, hè? ja, ja, ja. Dus weer natuur en landbouw, Ja, toch? ja. Ja, geweldig. Ja. Nou, hier zien we een Ja. plaatje van, vertel, van links boven en naar rechtsonder. Ja, dat is dus de verschillende soorten vlees die we verkopen op de boerderij. Dus alles eigenlijk, alle stukken van het rund komen te pas. En alles wordt online verkocht en de mensen bestellen online en komen het dan op de afgesproken dag afhalen. Is dit nou vlees nou beter door bloed als ander vlees? De smaak is bepalend door het eten van de ziltebegroeiing eigenlijk. Dus wat groeit daar in het verdronken land? Zeekraal, zeeaster, zeekool. Alles wat dat lekker zilt is. Ja. En die koeien die grazen dat. En daardoor, dus die smaak die kruipt in dat vlees en dat proef je echt Dat proef je wel. eigenlijk, hè? Ja. Ja. Nou, geweldig, hè? Ja. Je kunt, is dat vacuüm verpakt dan? Alles is vacuüm verpakt. En ook in de diepvries? Of hoe en werkt dat? dat kan perfect in de diepvries. Hoe ja. lang kan nou zo'n stuk vlees in de diepvries? Makkelijk een jaar. Makkelijk. waar? Ja, daar miskomt niks aan. Oh, Ja. oké. Ja. Ja. Nou, heerlijk, gezond en... Ja, voilà. En duurzaam. Ja.
Duurzaam op alle vlakken. Dus wij proberen op zoveel mogelijk vlakken duurzaam te werken. Zonnepanelen, eigen waterwinning, korte ketenafstand. En dus ook mee samenwerken met het Grenspark Groot-Saftingen eigenlijk. Ja. Dus dat we mee in dat project gegaan zijn, maar dan aan de Belgische kant. Hè. Ja. Dus dat zowel Nederlands als Belgisch is. Dus die trein rijdt echt over de grens en neemt de bedrijven die mee aangesloten zijn, mee op in zijn pad. Dus wij hebben een aantal arrangementen uitgedokterd, samen met de Maria Hoeve, samen met IJshoeve de Boei, samen met de Arenberghoeve hebben we dus en Fort Bedmar, ja. En dus met verschillende participanten hebben we zo arrangementjes uitgewerkt. Bijvoorbeeld, je hebt ook de Infokate die zich bevindt aan de Belgische kant, waar dat de mensen op bezoek kunnen gaan. En zij zitten ook mee in het gidsenproject, dus de haven. En dan heb je ook nog bijvoorbeeld de gemeente Beveren, die ook een groot deel van de trein gebruikt, ook voor sociaal engagement. En in het infocentrum, daar staat natuurlijk alles uitgebeeld van Grenspark Groot-Saftingen en ook over het Six Sigma-plan. Hè? En het Sigma-plan en de haven, dus die drie-eenheid komt overal goed tot uiting. Ja. Mooi. Maar in ons geval, als landbouwers natuurlijk, willen wij in eerste plaats de landbouw naar voren laten komen in onze arrangementen ook. En de mensen laten proeven van de lekkere dingen die we voortbrengen. Kunnen ze ook rondleiding krijgen in de stal? Ja, dat kan. Ja. En die koeien, worden die nou nog bewaakt in de Saftingen? Die hebben allemaal een GPS-trekker aan. Ja, zodanig dat we ze kunnen volgen. Kort uitleggen hoe dat werkt? Ja, dus wij hebben GPS-trekkers laten maken en ze hebben dus allemaal een halsband om. En die trekker moet naar boven zitten om de satellietsignalen op te vangen. En dus elke morgen kijken wij op het computerscherm om te zien wat voor pad dat ze afgelegd hebben. Of dat er geen apart zit. Hè. En dan, of eentje die niet beweegt. Ja, eentje die niet beweegt, dan krijgen we alarm. En dan, dat is wel een vooruitgang. Ja, dat is een grote vooruitgang. Ja. En het werkt goed. Ja. Dus dit is weet wat je eet? Ja, inderdaad. Dat is dus de achterkant van onze folder waar dat waar dat de mensen de info op kunnen vinden, onze website. Hè. Ja, noem ze maar even als je wil. Onze gegevens? Ja. Ja, dat is dus het Saftingerhof bij Geert en Chris Meerschaert van Rooyen in de Prosperpolder. En onze website is www.saftinger.com. Nou, daar kunnen ze alles vinden. Hè? Alles vinden ze daar. Zijn we nog meer foto's verschuldigd aan de... Dit was de laatste foto, Chris. Ja, voilà. Ja. Ja. Nog een laatste woord voor jou? Dat iedereen mee mag komen rijden met de zonnetrein en dat we zoveel mogelijk gelukkige mensen kunnen zien die de mooie natuur eigenlijk komen spotten. De vogels en de natuur en alles wat daarbij komt. Ja. Kom leuk, kijken, de streek die komen samenwerking tussen grensoverschrijdend, de Belgische en Nederlandse kant. Ja, ik heb er ook van genoten. In plaats van dat ik mijn hoedje afzet, zet ik mijn petje op van het Grenspark Groot-Saftingen. Mooi. Want ik ga nu de kijkers bedanken en jij ook bedankt en de vorige sprekers natuurlijk ook. Zullen we dat doen? Ja, dat is goed. Nou, dan gaan we dat doen. Nou, beste kijkers, ik denk dat we het teken van groen, stop, op groen moeten draaien. En we zien jullie allemaal natuurlijk in de zonnetrein.